En ook de gasten van onze gasten, want er zijn aardige mensen die ik niet eens ken, want je hebt alweer door anderen uitgenodigd. Onze vrijwilligers, onze donateurs, hartelijk welkom vanmiddag bij de opening hier in dit museum. Natuurlijk een apart welkom voor de mensen die, laat ik maar zeggen, verantwoordelijk zijn voor het feit dat we hier vanmiddag bij elkaar zijn. Die uit hun verzameling vanmiddag aan ons een en ander laten zien. Ik spreek toch hoor, anders zeg ik het net verkeerd om, hè. Maar Helma van Ruul en Wim Beyer die daarvoor vanmiddag hier aanwezig zijn. En natuurlijk heet ik ook welkom degene die ons vanmiddag nog van een inleiding gaat voorzien. Louis Hessemans, die zit daar achteraan, die komt zo dadelijk nog een, zeg maar, toelichtende. We hebben afgelopen donderdag een presentatie gehad van onze culturele instellingen. En dat is dan het museum, dat is het museater, het theater en de muziekschool. Dat is de bibliotheek en de Volksuniversiteit. En deze vier instellingen hebben eigenlijk deze week gepresenteerd aan de gemeenteraad van Zevenaar. Herma van Riel en Wim Beyer. Zij zijn de samenstellers van de tentoonstelling Een wandeling door de tijd, schilders van heden en verleden. Helma en Wim hebben mij gevraagd bij deze gelegenheid een praatje te houden. Voor de meeste van jullie zal ik weinig nieuws vertellen, maar ik probeer hun verzameling te belichten zoals ik er naar kijk. Plaats het Liemers Museum en het Mets bedanken voor de gelegenheid die wij hebben gehad om deze tentoonstelling in te richten. Het is ons opgevallen dat dit op een hele prettige en ontspannen manier kon gebeuren. Dat heeft onze manier van inrichten heeft dat ons lichter gemaakt. Want als je een tentoonstelling gaat inrichten, ben je daar toch knap gespannen door. Omdat je nooit weet hoe iets valt of niet. Maar nogmaals, ontspannen sfeer en de prettige manier waarop we hier hebben kunnen werken. Met name Karin willen we ook bedanken voor de ondersteuning die wij hebben gehad. Naar de zaal. Het is daar een beetje smal, dus we kunnen het niet allemaal tegelijk zijn. Als de hoofdpersoon spelen even vooraan lopen. En één vraag, wilt u geen kopjes meenemen in het museum? Ja, dat is een praktische opmerking, maar geen kopjes op glazen nemen. Ja. Nou, wij willen jullie eigenlijk ook bedanken voor de medewerking en het hele huis leeggehaald voor ons. Kijk eens, als je het hier ziet. Ja, gooi. Wel. Jij bedankt, kijk, ik kan jou ook een beetje geven. Dat is het hier meer oranje. Dus met elkaar willen leggen. En kijk eens, alsjeblieft. Nou, geniet ervan. Ja, heel hartelijk. Zal ik het weer voor jou? Ja, je mag. Je kan er wel wat van zeggen, van dat het huis van haar zit. En dat is ook wel.